A sin agus go leor eile I tíoch chugaí ar an saoire lins a mórta gleabh se hocht ar TG4. Ní náisce am sin na deochanna sin a bhíhíl. A dionnis nach gur chloch bud alín cóch Paul sa gána an taitsa haid. Mal bach ní smúir go demarcha mí an pá í clétsa, cuioine sin. Ba fog a bellach fel. É sin na gól, tá sa chur mú go déir go déir éadach. An bána agui. Níl spin roa híiniu na tor ar deapinci. Na bí réimní bjort, s fadá lág me seáir had a bhíle ráig taig. In arire? Yeah, brent go models again sin. What's a gabe sin gedíirecht ar síle am minuf? Oh yeah, great minds think alike, eh? Via Cora an simulan. Oh, run it. Ach, níor se lecha samul leis Cora bhíam le Owen. Oh, well, is den an simula on. Yeah, an simul ar fad. Dúirt sé rodiana spregul fut. Fumsa? Dúirt sé gur aintach an aibriú agus gratuan dedicated? Well, sin mis sé ceirclear. Sgra Seán ansás le chudaibre. Agus, ma cínta go bhfuil? Ja, cé fánach mecha fleic sú gobar an eisce. Ní man aisce, Bernie. Well, cid a hain mar sin? It's, training period, yeah, training period. Gan pái, gan pín ga hiruad. Bhí me gal chuir tín seachta Drana, just na bach headarálum snísma. Tá am chance rudí bhíú. Tá me tí tuiseach geisach letir. Liam, just grow up. Fan úmad, Bernie. Ila gul tú tséki hér, va? Ach, kom og godt, ni wani tjavot. Nus, ta njart fyrst og bobsja, vil þið mörg bundu byrksat? Omsa. Han vil jære smertalt. Brenna hal. Brenna hal må runni, sin en fæni smuthet byrksat. Ja, schön. Den tjavot er vi hier. Farkla kål in i tapp. Ja, stjæsar dra farkla den ikin byrksat. Kan det hjälpas du vill? Fy kært. Kan det the wedding person that we calling? Hon i mora na en amur, jag har medjekimo. Jag kallar skilum. Jag kallar story. Jag har det gulch äst jag kommer att träpsa allt swissa krokla sig. Och tjäna ride för sig. Ta farjar. Äst jag det du. Bland ser. Ta så långt ska men det kan get up and go om så när vet mig i skolan. Ish. Katrina Duchredzi. On Raka Harry Situation makeover on Mady. You talk about overreacting. You round a couple of spotter. Didn't she go on a free? Nishni ligi end in a gargo of me. Well, Kurt's fiancé, Yeah. When I made job one shin Kirkalore. Katrina. Talk about it in vain. Bronner Vanessa, kind of shame up this castle. Shans go to Shane agus Bernie is John Shaw. Bernie, no, Bonner Maker was fine. Oh yeah? Ken for? Kato bunag of nak fedri inchant the Bernie. No, father. Will ban elegi you will? No, you should know. Well, inish them for the hain, Martian. Well, just girl, we could have pumped our research. Fargo make ban elegi. Yeah, well, not Hennis to do it, shake the direction and feel pumped our Nasher for him, but God, you've enough. Kyla Bernie on block. Yeah, well, I miss him after it. Cost me a lot more than Olive. You go alone. Yeah, we're glad you're on it. Oh, Benny, gone and shit the canary here. Coffee. Curd the best out of here. Ni vet hata ma kholi. Tam shi gargalu halanish. Ma kif mo gali gone here, tana. Banya tuske se tap samada. Kan Kan spot. Maklen. Kan je ket för ja? Ah, hol hin. Vad ska jag ta dig? Vad ska det hin Angela? Att du betan och gå ha. Fällen och dashen har kino. Vad ska det hin? Jag har blivit en color me beautiful sen de här på. Gurmai ko vi här. Planen shop. Kolli. In is gelino. Aha. Kedde hog bana stil 100 gedin och chen het ladiv. Oh, han mission team man och hier kan han control. Oh, ta sam för schön, ja. Och kom le skall vi här. Han är ni vi gästjugum. As kom. Ni kan ju stäcka om sni små stor bixat. Men kent ju kshira. Har du med? Ska komma lång.
har ein rodelle. Her kato er det horkende kosse. Na gaan we wat perbroken door kennen, ja? Agus kempa mag perbroken ur kan jetsa. Hou goed met elkaar, ja, nog laat gollen. Ach, niet toen uit hier her. Oele sats na hulche eska. We gaan we nog varen, maar wen je nog laat. Dan hebben we geen chance maar, dat is met Marie leem die voet. Ah, moest gramach. Ah, gramach riu her. Kan het zo gaan je lorten zijn. Brana. Shawan hedashti hagun le hele. Ach, nie een kanjer nog le kone je. Nee, kon het je. Bernie. Kevin door gas maar ook bronnen. En die horloge had eerst. Ja, een goed mesje aan. Bernie. Ta bronnen binnen me de bregers net. Ach, de gulle tas nu lag. Toen smaal aan de hypelen. Ja, maar postlaan hem zo gaan lopen. Ta samen. Alleen kap aan. Liggen kijk een gullen in de schulert. Bertrale Sean goed een radio agus postkaartal. Ach, niet wat said. Beter gezorgd dat je de hem vast reisgat. Maar je te gedes hebben. een hele saam, Bernie. Alleen kago wat ik wil jaart ham. Kat een radio agal. Ja, beter. So, en je naartoe? Tiana. Oeh, tomorrow the minute. Tomorrow in Islam, Bernie. Oh, chance. Right, bij dag en machine, mis ik aandacht. Scoort een tijdige. Wel, je zit een beetje weten niet echt al, weet je? Liam, I'm back at the Robbie. Oh, Robbie. Is she at the Norrig? No, niet maar Robbie. Fek me, Vanessa. Okay. Kif wie is een leuk? Wat? Kif van de courier vat. Ken de Corey? Liam, niet meer kuich. Oh, Shin. Oh, wie Robbie me hoort toe, stuiger zeg er iets, zal ik zeg gaal. Is toch delle? Het sad, Robbie. Agus erik sharashu on is op de drohana. Oh, beter gebinnen aan pa wie ze me hoort toe, maar Ik ben er stoklim. Met 10 verschillende chast met hem te walen. Ah, Bernie. Brana, te schachten net genoeg die hokker Sean. Is keer voor de Jancy. Dat is het gemaakt, het is verder dat hij een Jancy is. Oh, Robbie. Ik heb foutje op haar stekstoel. Goedemorgen, morgen. Zeg het. Om een liemhart. Wie ze hard dacht dat ze geen spernie en naartje kind. Alright. No, just tussen een boel zeggen nog. Weet je, staat hier nog je Robbie? No. Fucking Irish, say, right? Robbie, je noemt het gewoon. Kijk je wat de woord in de store. Ja, dat is je het allemaal. Dan moet ons Jack en Gallie van Ish, kan men Jack al reizen. Zo scherp schiet voor mij, ga je? Ja, scaar. Oh, vind je scherp als je een Robbie, dat je veel zie. Ik slecht hier. Maar als je het tegen mij gekriegt voor een vliegen gewoon dat ik er sterk. Ja, wel, dat is je Gary tegen. Ik heb dom te veel gemaakt. Als je als je schat heen, dan gaan naar de store. Right, well, doe me boven, oké? Plan Robbie, maar dat je wel let in wat ik zeg. Zeg laat wel naar taart. Ik zoek liever naar kwam. Right, doe me It's slow in this morning, come on. Slow, Robbie. Fadi, fi me Cuid cerdiach ma dion leis an airgad. Ja? Wel, fi me Cuid gur eintach an na neisteocht a bheith. Ah, Rita. Not more bloody stocks and shares. No, ní he. An cafe. An cafe? Deirech haar bar leis a mette oscailt sníthe. Tá tú hírí an tairgad a churas the cafe? Well, níor laur me le Jack fi fós, fi me ger a phlé lets ar dús. Like, you haven't made up your mind already. Fadi, is eintach an na neisteocht a bheith chán. Tá gá le bélan da heiser os na rún. No way, Rita. Now, a cór an tairgad seo a úsáid an security a hout an clán.
Dramaíocht, mar gáistá áil, an teaseo cheanna go agnes. Ní bhuimuid an deis go Dramaíocht. Tá ceart agat, ní bhaig. Well, tá mo eintin diantas wasam. Tá me le lart le Jack bhí máireach. A céim far bhacht a churbe, chuiste choráda mar sin. Mar bhí me cheappa go dúrtha takeíochtam. Déit fá chuile pingan go a chala. No, no. Ní lí mé cead a sin na dhéanamh. Ní le tá cead am dhéanam. No, ní ligi. Dágus sean Jack an teirige sin amsa. Is lumsa fadí. Ní letsa. Is lumsa. Agus dianam me mar ráirad leis. Bein the Golden Girls as baile ach ní ochtar an teach fála, héis na ógraí.